Stop, zinloos geluid. Waarom? Omdat het slecht voor het milieu is. I'm gonna fight 'em all. A seven-nation army couldn't hold me back. They're gonna rip it off. Op feestjes gaan ze vaak over de 90 decibel. En 90 decibel kan na 8 uur al schade oprichten aan je oren. Je oren hebben je bescherming nodig. Hou de bescherming van je oren bij. Zorg dat je niet doof wordt. Chickadee,